De Sparta Ion RX Plus is weer terug in de schuur. Jullie weten wel, die Sparta die ik heb omgebouwd naar een algemene e-bike met behulp van spullen van AliExpress. Ik heb er een andere controller op gezet en hij heeft eigenlijk een hele tijd prima gefunctioneerd. Maar de laatste tijd begon hij steeds uit te vallen. En dan hielp het wel om de accu eruit en erin te doen. En dan deed hij het weer eventjes. Maar er was toch iets niet in orde. Dus wat ik heb gedaan, ik heb er even een andere accu aangehangen. Deze. En dan is die wel stabiel. Dus ik heb toch het vermoeden dat de accu, de originele accu van de Sparta, dat daar iets mee is. Ik had natuurlijk een omlegging gemaakt in het battery pack. Misschien dat het daarmee te maken heeft. Maar goed, ik denk ik ga eventjes het BMS checken. Zijn alle cellen nog gebalanceerd? En ik heb dat al eerder laten zien hoe je dat kan meten. Door hier op al die pennetjes je meetapparaat te zetten. Maar daarbij is er iets misgegaan. Ik was netjes alle voltages aan het meten. Links, daar zit de ground. En rechts, daar zitten alle groepjes van cellen. Dus ik begon bij 40, 36 en zo naar beneden. En daarna komen de pinnetjes heel vlak bij elkaar. Toen heb ik sluiting gemaakt. En direct was er een blauw-grijze rook. En wat gebeurde er? De zwarte draad, een heel dun draadje, dat loopt dus hier naartoe helemaal naar links. Die was zo heet geworden, samen met de gele draad, die is dus helemaal weg. De gele draad, die zit hierachter. Je kunt nog net een stukje zien. Het stekkertje zit hier. En die waren met elkaar versmolten doordat het gloeiend heet was geworden. Dus ik heb die dradenbeet gepakt en losgetrokken. En naar buiten gelopen. En gelukkig stopte het ontbrandingsproces toen. Dus ja, dat was niet heel handig. Ze waarschuwen er ook altijd voor, hè. Loop niet te klooien met batterijen. Want het kan vreselijk fout gaan. Maar goed, de battery pack is eigenlijk verder in orde. Ik heb namelijk mijn meting wel net kunnen afronden. En eigenlijk waren alle 10 de setjes op het juiste voltage, mooi gebalanceerd. Maar ik vertrouw het BMS niet meer. Bovendien is het BMS beveiligd vanuit Sparta. Dus wat ik wil gaan doen is hier een nieuw BMS opzetten. Er is ruimte zat voor een battery management systeem. Dus ik ben nu in afwachting van een levering van wederom AliExpress. En zodra die binnen is, dan gaan we die solderen. Nou, we kunnen verder, want het BMS is binnen. Een battery management systeem van Dali. Er zit een thermosensor op. Die kunnen we tussen de cellen in stoppen. 2 dikke leads. En hij is klein genoeg om hier tussen te passen. En even kijken. Ik heb ook wat Kapton tape. Het smelt niet. Het glijdt niet. Daarmee kun je de boel goed vasttapen. En er zit natuurlijk een kabelboom bij. Het BMS sluiten we als laatste aan. En we beginnen met deze draden. Deze zwarte, die gaat aan de min. En die doen we als laatste. Eerst gaan we 1, 2 en zo de rest tot en met
1/10 gaan we solderen aan de bestaande draden. En ook daar tellen we vanuit de zwarte draad naar 1, 2, 3, etc. Dan komt het overeen met hoe Sparta het BMS bediende. Voor de zekerheid heb ik hier, als het misgaat, mijn laswerkhandschoenen staan. Die kan ik dan snel aandoen. En vervolgens gaat de accu, hoe jammer dan ook, in deze emmer met water. Deksel erop. En uit laten razen. Safety first. Het is echt zomaar mis. Je hoeft maar iets verkeerds te raken en de fik gaat erin. Dus als je er niet zeker van bent wat je doet, begin daar niet aan. Nou, de kabelboom is bevestigd. Ik heb 1 voor 1 vanaf het zwarte draadje ben ik alle kleuren afgelopen. En die heb ik allemaal aan de individuele tabs die hier onder het zwarte tapeje zitten. Heb ik ze allemaal vastgesoldeerd. En als ik het goed heb gedaan, dan zouden we dus nu het moeten kunnen doormeten. En dan loopt alles op met sprongetjes van 4 volt. Ik doe nu niet zoals de vorige keer, want toen ontstond de sluiting dat ik de zwarte pen daarop zet. Maar deze zwarte draad, die gaat hier gewoon naar deze dikke zwarte. Daar heb ik hem even aan vast. En dan zou ik nu bij de eerste rode draad zou het ongeveer 4 volt moeten zijn. Ja. 8, 12, 16, 20. En bijna 40. Dus dat is goed. Fase 1 gelukt. Ik heb geprobeerd alles met Kapton tape een beetje netjes vast te maken. Ik heb hier de kabels even voorzien van een krimpkousje, want hier komt straks het BMS zo op te liggen. Misschien doe ik het ook wel zo, dat het ernaast ligt. Moet nog even kijken. Aan deze kant de draden ook bevestigd. En met wat Kapton tape. Alle solderingen, daar zat al oorspronkelijk het zwarte tape op. Dat zit er nu ook weer op. Nu komt toch een wat lastiger stuk en dat is dit soort dikke kabels solderen. Heb je best wat hitte voor nodig en je wilt het ook niet te lang heet maken. Het kan ook zijn dat ik er een oogje aan knijp en dan met een boutje ze aan elkaar bevestig. Daar ben ik nog niet helemaal uit. Maar dit is in ieder geval gelukt. Ik heb even tijdelijk alles aangesloten. Hoe het zit is als volgt. De B- van de BMS die zit aan de min van de batterij. Power-, dat is zeg maar dat wat naar de motor gaat. Die gaat naar de kabelboom, naar de connector die je raakt als je de accu in de fiets schuift. De plus, die zie je hier niet bij het BMS. De plus, die heeft 1 draadje voor het opladen. Dat is een draadje. Hier komen normaal gesproken 3 dunne rode draadjes. Nou, die heb ik gestript en samengevlochten en gesoldeerd aan een nieuwe rode draad. Hoeft niet heel dik te zijn. De lader is maar 2 ampère. Op deze manier
gaat hij via de kabelboom weer naar de fiets toe. Dus dat is deze route. En hij is nu aan het laden via dit draadje. En hier zit vanuit deze kabel komt ook een zwarte en die gaat daar naartoe. Nou heeft deze stekker 4 draden. Een zwarte, een rode en nog een gele en een groene. Ja, die zitten niet meer aangesloten. Normaal gingen die naar het BMS. Heb ik dus nu niet aangesloten. Om even te laten zien dat hij aan het opladen is. Ik zet even de multimeter aan. Oké, 40,81. 82. Het duurt eventjes. 83. Dus hij is aan het laden. En de vraag is nu of de oplader ook stopt. En dat bedoel ik dus deze Sparta Ion oplader. Ja, die laat nu een groen lampje zien. Zo van ik ben aan het laden. Maar heeft hij ook door dat hij dan vol zit? Want ik heb die gele en die groene draad niet aangesloten. En misschien krijgt hij via die draadjes wel het signaal van stop maar met laden. Dus ik moet dat even in de gaten houden of die wel stopt bij 42 volt. Als dat goed gaat, dan kan ik alles af gaan monteren. De accu is nu bijna vol en je kan het aan het groene lampje zien. Dat begint een beetje te knipperen. Hij zit nu op 41,85, dus bijna 42 volt. En soms brandt het lampje wat feller, dan is het lampje weer uit. Nu is het heel vaag aan het branden. Ja, daar heb ik vroeger nooit op gelet, maar aan dat lampje kun je dus wel zien waar de oplader mee bezig is. Nu is het weer wat feller. Hij probeert hem echt op die 42 volt te krijgen. En het zal hem waarschijnlijk wel lukken. Over een paar minuten weten we het. En als het goed is gaat het lampje dan echt uit. Dus dat kon nu wel eens zijn. Nou, hij knippert toch nog een beetje. Nou, we hebben kunnen zien dat hij blijft hangen op 42,1. Ik heb niet het idee dat er nog wat bij komt. Waar ik nu wel benieuwd naar ben, heeft het BMS de groepen met batterijcellen ook goed gebalanceerd? Dus daarvoor gaan we de kabelboom even demonteren en 1 voor 1 de rode draden nameten. Zorg dat je deze, dus die rechtstreeks aan het einde van de batterij zit, dat je die pakt. En dan beginnen we met de tweede. Dat is 4,2, dan zou je dus naar 8,4 moeten gaan. Dan naar
12,6, ja. 16,8. Ook 21. Ja. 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 Dus er komt steeds 4,2 volt bij. Dus hij heeft ze netjes gebalanceerd. Nou, ik heb alles afgeplakt. En ik heb er wat schuimrubber tussen gedaan voor de demping. Hier ook, overal waar contacten zijn, Kapton tape omgedaan. Ja, ik had eerst allemaal tape gewoon zo eromheen gedaan. Nou, ik kreeg dus met geen mogelijkheid deze hulst eromheen. Waarom? Hier zitten overal uitsparingen, nokjes en ja, die moeten dus helemaal vrij zijn. Wil je het battery pack hier in het omhulsel krijgen? Dus dat komt best wel precies. Ik heb wel wat draden opnieuw moeten routeren. Ik hoef er niks opnieuw te solderen hoor, maar zorg er bijvoorbeeld voor dat je geen draden over elkaar heen hebt, zodat het dikker wordt. Er is echt gewoon geen ruimte voor. Dus we gaan eens kijken of het laatste stukje ook wil. Even goed kijken of er niet per ongeluk toch nog iets knel komt te zitten. Kijk, hier wordt het spannend. Al die draden bij elkaar en de tape blijft nu haken. Die druk ik even naar binnen. Ja, dan gaat hij er langs. Hier gaat een draadje dubbel. Dat is niet de bedoeling. Die moet naast de rest blijven, dus ik moet even terug. En zo. Moet toch even een stukje tape op. Dan gaat hij. Oh. Toch weer een stukje tape. Nou. Dit is denk ik ver genoeg. Dus nou moet dit er nog aan vast. Deze draden een beetje daarin zien te krijgen. En dan zou het allemaal moeten werken. Ik had de accu weer helemaal in elkaar gezet met het nieuwe BMS en ik zet hem op de fiets. Het leek eerst goed, maar na een tijdje viel toch alles weer uit. Nou, ik snapte er niks van, dus ik ben maar weer gaan zoeken en zoeken. Het moest dan toch iets zijn met de connectie. En nou zit hier
Daar zit de connector. En daar, deze veert. En hier zit een zware magneet in. En die moet als het ware op die 2 pinnetjes daar getrokken worden door die magneet. Wat ik nooit heb gezien, maar nu eindelijk ontdekt, is dat in het binnenwerk van deze stekker, er zit een minuscuul klein veertje wat rondom het pennetje sluit. Dat moet het pennetje goed centreren, maar ook een goede connectie borgen. En in deze was 1 veertje kapot, het was helemaal verpulverd. Dat is niet te repareren. Zo'n kabelboom is gewoon niet los te koop. Dus wat heb ik gedaan? Jazeker. Ik heb een defecte Ion 500 gekocht. En meteen opengehaald natuurlijk, want ik wilde die kabelboom hebben. Maar wat ook wel interessant was, is om te zien dat eigenlijk deze accu helemaal hetzelfde is. Alleen, ze hebben per serie batterijen, in plaats van 4, hebben ze er 5 geplaatst. Dus gewoon in dezelfde ruimte hebben ze een paar batterijen erbij gezet. Wat interessant is aan deze accu is dat deze accu, die wilde niet meer opladen. En volgens mij heb ik een truc om hem toch weer aan het laden te krijgen. Maar dat wordt de volgende aflevering. Wat ik dus heb gedaan is, ik heb die kabelboom overgezet in deze accu. Even kijken of alles een beetje vrij hangt. Niet helemaal. Maar ik stop de accu erin. Kijk, en daar zie je de buck converter. Het lampje gaat meteen branden. Die brengt het voltage van 36 volt terug naar 6 volt. En dat is voor de verlichting. Ik zal het even... Zie. Dus die werkt. En nu is het eindelijk echt opgelost.